is weer zover. De Bijbelmaand is er. Kom profiteren van geweldige kortingacties. Bij elke aankoop van een Bijbel ontvang je Nieuwe Testament Bijbel in gewone taal. Koopt u 1 grootletterbijbel, dan ontvangt u 1 Bijbel in gewone taal met rits. Bij aankoop van 1 NBV 21 zipper ontvangt u 1 Bijbel in gewone taal huisbijbel. Bij aankoop van een jongere Bijbel ontvangt u 1 gratis exemplaar NBG 51 hardcover. Dit alles is geldig van 1 tot en met 31 oktober. Oh ja, we vergeten onze kinderen niet. Koop een willekeurig kinderbijbel en ontvang gratis een samenlees Lucas Bijbel. Ook dit jaar wordt Kinky Praxeri gehouden. Ik geloof jullie niet. Zijn we ready om te discussiëren? Yes. Nu nog in het koud. Straks on fire. Mensen willen geen relatie met God, hebben geen band, want ze hebben geen geduld. Met zoveel mensen die de hele dag klaagden. Een discussieavond waarbij jongeren met elkaar van gedachten wisselen over de zogeheten trending topics. Het wordt spannend, dus mis het niet! Vergeet niet om ons op social media te volgen voor geweldige social media activiteiten en onze project updates. We zijn op Facebook, Instagram en TikTok. Vergeet niet, oktobermaand is Bijbelmaand.